evening. We're here with Can I start again? Okay. What does gambling and e-commerce have in common? We like to take risks. We zijn vanavond op het Casino Royale evenement in Amsterdam. En we zijn hier omdat we op een leuke informele manier met een aantal partijen in de branche een evenement willen organiseren om met elkaar te kunnen netwerken en een gezellige avond te beleven. Dit keer hebben we niemand minder dan Dries Roelvink die komt optreden. En de allerleukste mensen van de e-commerce die hier vanavond zijn. Dus het belooft een hele mooie avond te worden. Ik vind dit soort evenementen altijd wel leuk, omdat er veel gelijkgestemden zijn. We kunnen veel van elkaar leren, sparren, ideeën opdoen. Dat is altijd wel leuk.